dichter bij Jeruzalem kwamen, bij Bethfage en Betanië, onder een Olivenberg, stuurde er 12 leerlingen erop uit, met het boodschap: ga naar het dorp dat voor je me leidt. Voort bij de ingang van de borren zal je hem een volle zien, dat nog geen ien op zitten had. Die zit vast, maakt je hem los en breng hem hierheen. En als hij in hem zegt: wat doe je hem daar? Dan moet je hem zeggen: de Heer moet hem broeken. Hij liet hem hier Asus waarom brengen. Ze gingen voort en zegen een volle die het op stritten onder boeten door vers zit. Ze maken hem los. Gewoon die testien, zijn zijn harren: wat doe je hem daar, die volle loste meidje? Ze antwoorden harren, liek als Jezus zijn hier. Doe lieten de mensen haar gewurren. Ze brachten de volle bij Jezus, lijn haar mantels droer en doe ging Jezus erop zitten. Heel wat mensen leien haar mantel op het paard uit. Oren die dat mij toeken, die ze besiedende wij afsnien heen. Dit voorop roen en dit achter haar oorkamer. Roepen loert. Sa tegen naar Jeruzalem, de tempel in. Nadat er alles goed opnomen hier, ging er mij de tolve naar Betanië, want het wie al jongwen. Het wie mij 2 dagen Peerske en het feest van het onzworre breer. De hege priesters en de wetleraars bezochten u te vinden hoe ze Jezus te moek in haar macht krijgen en die meidje koen. Ze tochten net op het feest, want het mat geen opstworjaan bij het volk. Doet er in Betanië weer bij Simon de Melaatske in de hoes en daar rond tafel lei, kwam er een vrouw met een albasteren flessen vol echte dure nardusbalsem. Nadat ze de flessen iepenbrutsen hier, geeft ze hem die oer de holle uit. Nou wie in de kwon die het lultje naar zijn: wat jouwt nou sok wij smieten van een balsem? Die balsem hier ommers vol waar meer als 300 denarius verkocht worden in en dat yield onder 1 miljoen. Ze wie een poer op haar. Maar Jezus zei:
Judas Iscariot, een van de 12, naar de hege priesters, om hem aan haar oer te leveren. Op de eerste dag van het feest van het onzworen breer, de dag van het peerskelaamslachtje, zijn leerlingen hem, waar willen jou dat wij heen gaan om het peerskemiel van jou reed te maken? Toen stuurde hij 2 leerlingen erop uit met het badskip en zei het je hadden. Kamer in de stad, voelen het, correct zal er haar zijn hier en maken het peerskemiel rij. De jongens gong Jezus er met zijn leerlingen heen. Doet ze bij de tafel lijn te eten, zei Jezus: begonnen ze moeilijk onder te worden. En elk verhoor zei zien hem ik doch net vol. Hij zei het zien hadden. Ihm ist von het hoofd in mij mee, dezelfde skotaliet. De meest gezond moet in dit in bad delgeen, sa de schrift het door hem schreeuwt. Maar wie dezelfde troch wat de meest gezond verredelijkt, voor hem het a goed alles niet leven schon hier. Onder iten namer bree, zegen het, briek het, joeg het harren en zei: Schon dat ben doe namer een beker, spreek het tankgebed uit, joeg harren de beker en alle jaren dronken ze eruit. En hij zei het zijn harren: dat is mijn bloed, dat
lofzang zongen hien, gingen ze naar de Olivenberg. Jezus zei het in harren. Zei Petrus in hem, al stroffel je zek al jaren, ik en net. Jezus zei het in hem. Maar mij nog meer klam hoorde Petrus uit, al mat ik mij Joost jere. Ik zal nooit zeggen dat ik jou net ken. En zo praten ze alle jaren. Ze kwamen op een stee dat Gethsemane heet. En Jezus zei het zijn leerlingen. Petrus, Jacobus en Johannes namen mij. En hij begon tieren en heisteren en mismoedig te worden. Hij zei het zijn arm. Gods liefde queren geht om neer. Houd mij wacht. Toen ging er een eindje verderop. Liet hem oor de groen vallen en bidden. Dat die oren hem voorbij gaan mocht, als het mogelijk weer. Hij bidde. Doet er waarom kwam, voener harren in de sliep. Hij zei het in Petrus. Simon, du sliepste, kost an diesen Kehr in vore Wecker blühe. Dan wollte mit mir dem nicht in Verskikking bedarje, der Gees wohl in Bodens, maar het vlees is zwak. Wer gongen fot en bidden mij dezelfde voeten. Doet er waarom kwam, voener harren weer in de sliep. Want de eigen weer naar zwier. Ze wisten net wat ze zezen zoen. Hij kwam nog een derde keer.
En hij zei het in harm. Hij hier die wilde nog net zijn, of der wie u dat zal, hier van het tolven. En bij hem een binde volk, mij zwudden en stokken. Ze wien erop uitstuurt toch de hege priesters, de wetleraars en de oosten. De vrieder hier hadden een teken opraad. Die tikken tuut jou, die is het. Pak hem aan en breng hem onder scherp taffesjoch. Hij rjocht op hem ta en zei: Master! En joeg hem een tuut. Ze sloegen de handen aan hem en houden hem vast. Hier van de omstanders luts het zwut. Houden op een feind van de hege priesterien. Hij sloeg hem een eer aan. Toen zei Jezus in harren: Als je tommen rover, zo ben je voort en trippels en mij schudden. Om mij vast te nemen. En mij bij hem in het tempel te spreken zonder dat je mij opbouwt. Ik was dood, maar zo wezen, zo was de schrift om het te komen. Toen lieten de leerlingen hem allier in de steek en namen de wiek. Maar een jong feind kwam hem achternij, die hier een linnense doek om het bleer te lief. Ze wouden hem pakken, maar hij liet het doek los en naaide neken uit. Ze brachten Jezus bij de hege priester. Daar wien alle hege priesters, oosten en wetleraars bij elkaar. Petrus volg hem van vieren ont in het varhof van de hege priester. Daar ziet er bij het dienstvolk en warm hem bij het vuur. De hege priesters en het hele Sanhedrin bezochten een tjoegenis in Jezus te krijgen om hem deertje te kennen, maar ze vonden niet. Wel brachten iedelijke een vals tjoegenis in hem in, maar het tjoegenissen wie net mijn waar in het liek. Doe gewoon enkel de steen en brachten als vals tjoegenis in hem in. Wij hadden hem zeeziet. Ik zal die tempel, die toch mensenhand maken is, afbreken en in 3 dagen een oren hier zonder mensenhand opbouwen. Maar ik hierin strikt een hart tjoegenissen net mij en waar. Toen joeg de hege priester in Moerijn, roen naar de midden en vreeg Jezus: jou je ook geen antwoord? Wat zoek je deze mensen in jou?
Maar Jezus houdt hem stil en joeg geen enkel antwoord. Toen stelde de heilige priester hem nog een vraag en zei: ben jou de Christus, de zoon van hem die het heeg te prijzen is? De godslaster jet. Wat denkt je me? En alle jaren spreken ze het deervonnis oer hem uit. Gewoon begonnen hem te bespuien, die in hem een blinddoek var. Joegen hem stompen en zijn: profiteer je dus. De wachten sloegen hem ek. Wielst Petrus in het varhof ziet, kwam daar een van het tjeestvalmen van de heilige priester. Doet ze Petrus vernaam, die het hem ziet te waarmien, zich ze hem strak aan en zei: Jo wie een ek bij de Nazarener, bij Jezus. Hij ontstriet haar dat mij te zeggen: ik weet van niet en begreep net wat jou bedoelen. Door een fot naar het plattehoes sta. Maar het vanken zich hem derde en zei nog eens zien die ter wien: hij is ek een van harren. Petrus zei weer: nee. Een setje letters zijn gewoon van de omstanders Sint Petrus. Ja wis, jou binnen ek een van harren. Jou binnen ommers ek een Galileër. Maar hij begon te vlokken en te zwarren. Ik ken die man net, dat je me toerhaven. Vots daarna krijde de wanne van de tweede keer. Toen kwamen Petrus de woorden van Jezus in het zin. Hoe Jezus in hem zijn hier: eerst de wanne, twee keer krijt had, zich strijk in zijn haven, dat is mij net kenste. En hij begon te schreeuwen. Doet de heilige priesters al eer in de mond naar de oosten, de wetleraars en het hele Sanhedrin taan besluit kwamen wien. Boenen ze Jezus, brochten hem vod en leverden hem oer om Pilatus. Pilatus vreeg hem: binnen jou de koning van de Joden? Jezus antwoordde: Du zeist het. Toen de heilige priesters goons onklachten zien Jezus inbrochten, stelde Pilatus hem weer een vraag. Zeg ze jou daar neer op? Hier is wat ze alweer zien jou inbrengen. Maar Jezus antwoordde niet meer, dat Pilatus weer verwonderde. Pilatus plichtte bij feesten een feestene vrij te laten, in dit de meesten om vregen. Nou ziet er krijgt een Barabbas feest, met de rebellen die bij het oproer een moord hien. Het volk kwam al met de vraag ontzetten dat er voor haar dwaan zou wat er wend wie te dwaan. Pilatus antwoordde: wil je me dat ik de koning van de Joden vrijliet? Want hij wievol van het verstaan dat de heilige priesters Jezus uit oergeust om een uitleveren heen. Maar de heilige priesters
stokelen het volk op om te zeggen dat ze liever Barabbas vrij hadden voeren. Pilatus nam het wit weer en zei: wat moet ik doen? Mij hem die Jimme de koning van de Joden nemen. Ze schreeuwden: Pilatus zei het zijn hadden: wat voor kwee had er dan die? Maar ze roepen nog loerder: omdat Pilatus het volk haar zin aanvoer, liet er Barabbas vrij. Maar Jezus liet er kiezelje. Daarna leverde hij hem uit om onder het kruislijn te worden. De soldaten brachten hem een eind het varhof in, dat het haatgebouw weer en roepen haar hele ploeg bij hem maar. Ze sloegen hem een kwarperen mantel op, frisselen een kroon van stiekels en zetten hem die op. Toen brachten ze hem de soldatengroet. Heil, jo, koning van de Joden. Ze sloegen hem op een holle mijn stok, bespuiden hem. En op een kribbels brachten ze hem het koninklijk eerbetoon. Dien ze hem de kwarperen mantel aan en zijn eigen klein weer aan. Toen brachten ze hem naar buiten om hem aan het kruis te slaan. Ze vergen van een Simon uit Cyrene, die van het loon der voorbij kwam, dat er het kruis van Jezus dragen zou. Die Simon wie voor Alexander en Rufus haar rijdt. Ze brachten hem op het stee van Golgotha. Dat is oerzet. Het plak van de holle kruin. Ze woen hem wienjaan mij mirre de trog. Maar hij weigerde die.
sloegen ze hem aan het kruis. Verpatten zijn kleen en lotten erom, wat el krijgen zou. Het wie de maas jochen uren doet ze hem aan het kruis sloegen. Als opschrift dat zijn schuld onjoeg, stier de boppen de koning van de Joden. Tegelijk met hem sloegen ze 2 rovers aan het kruis, hier rechts en hier links van hem. Die het voorbij kwamen, hunder hem, squothol en zijn ha, do, die de tempel opbrekste en in trein weer opbouwste, stap van het kruis af en helpt die zelfs. Zo praten de hege priesters en de wetleraars ook. Ze geniezen er mij en waarom en zijn oren had er open. Hem zelfs helpen, kinder net. Die Christus. Die Christus, die koning van Israël, liet hem van het kruis afkomen. Dan kunnen we het zien en leeuwen. Dit mij een kruis gelien, hunden en mek, om tol worden. Maar het juster, het hele land hoor, dat worden ons 3 uren taal. Om 3 uren roep Jezus loert. Hij roept Elia. In een hele gouden spoens houden die goed in de jittik, zetten die op een stok en voor Jezus te drinken ja. Wilste zei, wacht eens, we moeten er zien als Elia komt om hem eruit te helpen.
Maar mij een loerde schreeuw joeg Jezus de laatste zieke. Toen squadde het vakkleed van de tempel met twa, van boppen naar onderen. Er stiet een officier bij, liek van een moer. Doet die jedde hoe Jezus de laatste zieke joeg, zei er: zonder mis, die man wie een zoon van God. De wienek vrouwje die er van vieresnij stien te zien. Onder haar wie Maria van Magdala en Maria, de man van de jonge Jacobus, en Jozef en Salome. Die het helemaal volgen en voor hem zwargen, doet er nog in Galilea weer. Dan weer er nog volle meer vrouwen die weer mij reizigen naar Jeruzalem. Het tarriedingsdij weer, de dij van Sabbat, wegen Jozef van Arimathea uit, een voornaam rietslid, die het zelfs ek het godsrijk verwachtte, en ging naar Pilatus staan om het lichaam van Jezus op te vregen. Het woe Pilatus net on dat Jezus al deer weer. Hij roept daarom de officier en vraagt hem of Jezus al wij weer. En doet de officier het hem te weten die, joeg hij Jozef het lichaam vrij. Die kocht linnen en nam hem van het kruis af. Hij bevolle hem in het linnen en lei hem del in het graf dat in een rots uithoud weer. Door roller een steen van de ingang van het graf.
Maria van Magdala en Maria de mem van Jozes. Zegen werd er Dellijn waard.